je Sven! 3, 2, 1. Maarten van der Weijden is begonnen aan zijn Elfsteden Zwemtocht 2019. Het idee is dat hij in het water ligt en dat hij eigenlijk zo zijn maaltijd kunt eten. Dus hij hoeft niet het water uit, maar hij kan in het water even erop steunen. Want dat is toch natuurlijk zwaar het zwemmen. En dan heeft hij zo even zijn rustmoment en ook zijn eetmoment. Hij staat nu gewoon te eten terwijl hier gewoon duizenden mensen hier om hem heen staan. En het gaat goed. Hij voelt zich goed. Marcel houdt het vast. We hebben dit voorbedacht. Heel ingenieus, vlot eigenlijk. Een drijvende dienblad. En hij kan het eigenlijk naar zich toe trekken en lekker eten. Gaat best oké, gaat best oké. Eigenlijk is het van die blauwe matten, wat ze in een zwembad hebben, zo de kinderen op spelen. We hebben er verschillende van op één plek en vervolgens uitgefres. Zodat ze de uitsparing hebben. Want dan moet ik voorstellen, het water wiebelt natuurlijk. Dus deze mat die gaat bewegen op het water, maar dat er geen water in het eten komt, dat zou natuurlijk heel vies zijn. En lost daarvan een risico op een bepaalde besmetting. En dat wil we ook voorkomen. We letten echt wel een beetje op koolhydraten, vezels. Voeg natuurlijk een beetje eiwit toe. Maar wat voor mij het belangrijkste was als chef, dat het lekker was. De chefkok Marcel Bisseling, die metgeten, heeft een paar jaar geleden is ook zwaar getroffen geweest door kanker. Hij heeft het gelukkig weer verwonnen. En nou, hij heeft zelf in de leven gevonden wat goed eten betekent. Hij zei zelf, door goed te eten heb ik een sneller herstel gehad en een beter herstel. Maar dat raakt ik wel persoonlijk door ook. Maar we gaan nou even over het voedingspatroon, het eten. Want dat komt er vanzelfs ook bij Sjen. En daarvoor ga ik twee heren die bij me staan. En die komen uit Limburg. Wat staat er vandaag op het menu eigenlijk? Nou, vanmorgen is hij al begonnen met een mie-gerecht. Vandaag om 4 uur. Om 9 uur heeft hij een zomerstampotje gegeten met Limburgs zuurvlees. Speciaal op zijn verzoek, dat wou hij graag eten. Dat had hij gisteren ook al een keer gegeten. Het is voor jullie als Limburgers ook wel een klein feestje aan. Hoeveel Limburgers hebben jullie in totaal meegenomen? Nou, we zijn met een team van 3 en dan Gerard zit nog in het andere team. Dus we zijn met 4 Limburgers sterk. En als we dan zo'n mooie praalwagen zien, dan doet het een beetje denken aan de carnaval. Maar alleen in Friesland. Gerard Rietjes begeleidt Maarten van der Weijden, medisch. Gerard Rietjes is ook een Limburger. En dan zei op een gegeven moment, Maarten, dat is goed gedaan. Alleen dat is een paar foutjes gemaakt die ik anders zou doen. En ook bij het eten, denk gewoon niet heel bewust na wat ze gaan eten. Want dat helpt tegen een stap hier, zowel mentaal als ook gewoon qua voedingswaarde wat ze uit. Maarten, het vind ik een vis goed voor de eerste 4 keer aan. Hij zwemt wel weer de vis in het water, maar in de vis eten worden niet zo erg. En hij heeft ook dubbele porties, want vanochtend, hij was een beetje, hij voelde zich dat het niet goed ging. Want hij had namelijk zijn eten niet opgegeten. Maar wat Maarten in eerste instantie niet wist, is dat hij gewoon dubbele porties kreeg. Een scheutje olie om dadelijk de pasta in te koken. Maarten is op een vrijdagmiddag samen met zijn gezin, met zijn vrouw en zijn 2 kinderen. Eerst komen proeven. Ze hebben zich hier in tafel gezet en ze hebben een 12-tal gerechten geproefd. Het ontbijt doen we samen met de bitjesmeulen. Dus hij is muesli-repen aan plaatsen. En bij het avondeten onder andere de Limburgse stumpjes. Dat is eigenlijk een typisch Limburgs gerecht met een zoetzure saus.
Onze daggemiddelde qua slaap zit op 3 uur. Maar dat hebben we ervoor over. We zitten vol qua adrenaline in de positieve zin. En ik denk vanavond als hij finisht en we drinken 1 biertje, dat we rijp zijn voor het bedje. Dan is het ook klaar voor ons. Hey!